Ken je dat? De ene rekening is nog niet betaald of de volgende rekening ligt alweer op de mat. En soms lukt het gewoon even niet om je huur op tijd te betalen. We snappen dat dit erg vervelend kan zijn, maar je bent hier niet de enige in. Het kan iedereen overkomen. Achter een openstaande rekening zit vaak een verhaal. Neem gerust contact met ons op en samen zoeken we naar een oplossing. Er is vaak veel meer mogelijk dan je denkt. Maar wist je dat we je niet alleen helpen als er een achterstand is? Maak je je zorgen of ben je nieuwsgierig waar je recht op hebt? Laat het ons weten. Hoe eerder, hoe beter. En nog een tip, mocht je nou nieuwsgierig zijn geworden, kijk dan even op de voorzieningenwijzer. Dit kost je niks, maar kan je zomaar wat opleveren. Je hoeft je geldzorgen niet alleen te dragen, hoe groot of klein ze ook zijn.